Ja, ik sta hier in de Westeregen, krijgt onder het waard. En we gaan even naar paard met Reense de Jager om te zien hoe zit het nou met de weidevogels. Dus we zullen even het laan in. Oh, net Reense. Ja, wees je ook even. Zie je hier er weg? Ja, ik zie hem wel, ja. Ik Is nog een beste. Shit, ik ga de schreeuwen er later hoor. Zo. Nou, en als je dan te waar bent, de ene die leidt de zaak aan en de andere die fret de zaak op. Zo gaat het maar. Dat ben een leer die bij de kikkerdief zit, ja. Die zit achter de kikkerdief aan. En die valt het best hoor? Die valt hem aan, ja. Die jaagt hem als het ware voort. Ja. En gebeurt het vaak? Dat geregeld. Je zet de waspan kikkerdieven. En wie weet eigenlijk net wat het zit, maar ja, dat is echt een beschermer voor. Dat mag je niet onder de wand, of keer ik niet onder de wand. Ja, je had er mee te krijgen, hè. Als ze een hazen pakken, die had in Jaloerke hadden die vakant. Ja, daar is er niks meer van hoor, alleen de voetjes nog. We alarmtellen 3 keer per seizoen. Dus de aankomende weekend is de eerste alarmtelling. En dan tellen we hoeveel ouderperen dat jong. Nevens ouder hier, nevens verleden hier, dan is het behoorlijk minder. We hebben hier ook wat minder vogels. We moeten zien of we ze gerut krijgen. En dat is het belangrijke. Je moet vlug worden. Om aan en uit te komen, dat is nou wel te doen. Maar dan moet ze gerut worden. En dat is nou wat een popentoer. Dat is natuurlijk een prachtig mooie hobby. Je bent in de natuur, dat kennen we net mooier. Wat is hier mooi om te zien. En dat moeten we ze houden. Of als ze CD afspelen moeten, weet nou wat vogelloeren opzetten. Nou nee, daar had ik niet van. Dat is misschien wel mooi ook als in een bejaardentehuis zetten en dan een CD afspelen, maar nog net. We moeten zien of die weidevogels weer een beetje op de kluten krijgen. En dan moet iedereen om mij werken. Ik de voorstander van een rover, ik de matervrienden, die moeten dat inzien, vind ik. Ja, ik weet het ook net. Ik ken hier net bij beginnen te gaan, maar ja, dat is gewoon zo. De boeren die hadden eigenlijk het heft in handen. En de boer is eigenlijk verantwoordelijk voor de nazorg. Dus een boer die moet op tijd aan, nou ik ga dit en ik ga dat doen. Nou, en een boer had heel wat te regelen in Jordendij en dan gaat er wel eens wat mis. Maar ja, dat is dan net oors. Maar grotendeels gaat het perfect, ja.